Lucas. Lucas. Wacht even. Oh, sorry. Ik dacht dat je dit wilde. Ja, dat is ook zo. Alleen... ik moet je wat vertellen. Wat moet je vertellen dan? Ja. Ik ben HIV-positief. Hè? HIV? Dus... je hebt AIDS? Nee, nee, geen AIDS. HIV. Ja, maar wat is het verschil dan? Oh, AIDS is heel wat anders. Ja, maar hoe... waarom heb je dat niet verteld voordat we begonnen? Lucas, in godsnaam, van zoenen kun je niet krijgen, hoor. Kijk, we hebben nog niet eens wat gedaan. Ja, wanneer wil je het dan wel vertellen, nadat we het gedaan hebben? Nee, tuurlijk niet. Ik vind je gewoon een hele leuke man en... ja, maar blijkbaar niet leuk genoeg om het me meteen te vertellen. Ja, sorry. Ja, ik wou het je vertellen, maar ik wou het ook niet verpesten. Ik heb hier geen zin in. Ik vind het niet fijn als ik misleid word. Ik moet er vandoor. Nee, je hoeft echt niet te gaan, hoor. Lucas. Ik moet gaan. Ga nou niet weg, Lucas. Lucas. Hi. Hey. Hey, hoe was het gisteravond? Was ze blij met je verrassing? Maar wat? Die theaterticket. Oh, die. Ik heb ze niet gegeven. Ik denk dat het voorbij is tussen ons. Hè? Maar ik dacht dat je het leuk had met... Myra? Ja. Ja, dat was ook wel zo. Maar ze heeft iets over zichzelf verteld. En ik ben bang dat ik een beetje raar heb gereageerd. Ik ben weggelopen. Wat heeft ze dan verteld? Nou, het gaat er eigenlijk om over wat ze niet verteld heeft. Wow. Nou ja, wat het ook is, heeft het je nu verteld. En er is vast ook een heleboel dat je haar nog niet verteld hebt. Ach, we hebben allemaal zo onze geheimpjes. Ik heb nog nooit iemand ontmoet die HIV heeft. Ja, dat weet je niet. Nee. Nee, natuurlijk niet. Ach, weet je, het is ook echt idioot zoals ik heb gereageerd. Nou ja, goed, ik had het je natuurlijk ook eerder moeten vertellen. Het is in de loop der tijd gemakkelijker geworden om te zeggen dat je HIV hebt, maar... dan moet je ook nog maar altijd afwachten wat voor reactie dat je krijgt. Ja, precies. Het is gewoon een gok. Hè? Er zijn mensen die vinden het oké. Maar er zijn ook mensen die weglopen. Ja, ik liep weg. En je kwam wel terug. Heb ik het nou verknald? Jij en ik? Nee, niet helemaal. Eén ding vind ik nog verwarrend. Dat met niet meetbaar en niet overdraagbaar. Als jij het me niet kan geven, ben je dan niet gewoon genezen? Nee. Nee, het is gewoon dat de behandelingen tegenwoordig doeltreffend zijn. Kijk, ze kunnen het virus in mijn lichaam zo laag krijgen dat het niet meer meetbaar is. En als het niet detecteerbaar is, dan kan ik het ook niet doorgeven. Ja, ja. Maar we moeten wel nog steeds condooms gebruiken. Ja, dat is voor de andere SOA's, ter bescherming. Lucas, zou je vanavond met mij willen eten? En als je zin hebt, dan kun je blijven slapen? Nee, vanavond kan ik niet. Oh, oké. Okay. Vanavond ga ik met een heel speciaal iemand naar het theater. Oké, okay, geen probleem. Blijkbaar houdt ze van musical. Thanks.